Nou, als ik terugblik naar iets meer dan een half jaar geleden, toen ik met deze hobby begon, met de modeltreinen en het reizen met de echte treinen, is er een hele nieuwe wereld voor me open gegaan. Een hele goede morgen. Het is weer tijd voor een internationale reisdag en we gaan vandaag weer naar Duitsland. Om precies te zijn gaan we vandaag naar Aken toe. Nou, in Aken wil ik jullie wat dingen laten gaan zien vanuit het centrum en het station natuurlijk. Want daarmee wil ik jullie natuurlijk ook ontzettend bedanken voor het afgelopen jaar. Want eind maart, begin april ben ik begonnen met dit videokanaal. En dit heeft hele leuke vruchten afgeworpen, waar ik natuurlijk ontzettend trots, maar ook dankbaar ben. En dat mag ook wel, want eind maart, begin april begon met het videokanaal in 2025. Toen ik daar begon met mijn hobby is het toch uitgegroeid tot iets fantastisch. Natuurlijk de hele mooie mijlpaal van de 700 of over de 750 abonnees gehaald. En daarmee ben ik natuurlijk ontzettend blij. Ik wil heel graag de 1000 abonnees halen, waardoor ik nog meer kan gaan betekenen voor het kanaal. Nou, daarover straks meer natuurlijk. Welkom bij de openbaar vervoerpassagier, waar modeltreinen en het openbaar vervoer samenkomen. Nou, we gaan naar Aken toe, zoals ik het zojuist al vertelde. Ik sta nu op het station van Dordrecht-Zuid. Vanuit hier reizen we door naar Breda, Eindhoven en daar stappen we over op de trein naar Venlo. Wat er tijdens deze reis gaat gebeuren, we gaan het zien in Treinleven. En inmiddels plaatsgenomen in de sprinter naar Breda. In Breda stappen we over op de trein naar Eindhoven. En in Eindhoven stappen we over naar Venlo. En zojuist aangekomen op het station van Breda. Hier stappen we zo dadelijk over op de trein naar Eindhoven. Maar eerst tijd voor een kopje koffie.
15, station Redel. Station Helmond, Deurne, station Oostzeven en station Leeuwen. En zojuist aangekomen op het station van Venlo en hier nemen we de trein naar Mönchengladbach waar we overstappen op de trein naar Keulen. Maar door omdat de clear op makkelijke soorten dat geworden is kan het dan gewoon afwaaien. Dat was even haasten zojuist. In ieder geval, we zitten in de trein naar Mönchengladbach. Zoals ik het al vertelde, stappen we daar nog over op de trein naar Aken. Ik kreeg onlangs de vraag binnen hoe het nou werkte met de grensovergang. Met de manier van reizen. Nou, het station van Venlo is de grensovergang. Je checkt daaruit met je NS, in mijn geval dan mijn NS Flex abonnement. En van daaruit reis ik verder met mijn Deutschland ticket. En de Deutschland ticket die heb ik via een QR-code op mijn telefoon staan.
Die QR-code hoef je niet te scannen op het station van Venlo. En vanaf het station van Venlo naar Mönchengladbach zit je ongeveer een half uur in de trein. Hauptbahnhof, unser Ziel- und Endbahnhof. Wir bitten Sie alle auszusteigen. Sie haben dort noch Anschluss an eine weiterfahrende RE13 nach Hagen Hauptbahnhof über Düsseldorf und Wuppertal um 11:45 Uhr von Gleis 7, an eine RE4 nach Aachen Hauptbahnhof 11:50 Uhr von Gleis 5 und an eine RE8 nach Troisdorf 12:07 Uhr von Gleis 6. Das Team von Train Charter verabschiedet sich von allen Fahrgästen. Wünsche noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal und auf Wiedersehen. Dieser Zug endet in Mönchengladbach und wird abgestellt. Wir bitten Sie daher alle auszusteigen.
okey dedik, baktık 15-20 dakika oldu, dedim oğlum olamaz ya dedim, gene otelsin sıkıntı mı çıktı, odasız kalacağım. Ondan sonra Kian işte Ferçak çekmiş ya İstanbul Tuvalı'ndan. Think you got it all mapped out. Sound so self-assured when you talk about all the things you're gonna Nächster Halt, Reif Hauptbahnhof. Planmäßige Ankunft. Kesik ya. say. Şey var. I hold you tight. O arada bir yarıştık ya. Ondan Let you sonra think you know it all. Think you had your back against the wall. Now it's time to get your Eller baby. auch Dienstag, Bruder. Wir hatten am Feierabend. Never ever done a rainy day. What a shame. Das wird's mir Hold you twice. You're never getting them chopping waters. The sailing from here is smooth and clear. You have no fear. It don't get no harder. You think to yourself that where you've been, there's no more hell for you. What a fool.
Take the back road, let's make a great escape. Cause this life moves fast and we can't stop time. So put your hand in mine. Shotgun ride on my Friday night. Sunset fire burning in our eyes. Let's leave the past in the past. Deal with it another day. All we got is this open road. No plans, just a cranked up radio. Ain't promising forever, ain't no end in sight. Girl, I'm loving the ride. Don't matter where we're going, don't matter what we do, long as we got each other, just me and you. Shotgun ride on my Friday night. Sunset fire burning in our eyes. Let's leave the past in the past and deal with it another day. All we got is this open road. No map, just the stars to light the road. Ain't promising forever, ain't no end in sight. Oh, nothing lasts forever, but we can sure as hell try. Girl, I'm loving the En vanuit Venlo waren we doorgereisd naar Mönchengladbach. Daar zijn we overgestapt op de trein hier naar Aken. En achter mij ligt het station van Aken. Nou, op 5 minuten na netjes op tijd. Dus voor Duitse begrip is dat een hele mooie tijd. We gaan zo dadelijk het centrum van Aken even verkennen. En dan ga ik het ook verder over het kanaal hebben. Laten we dan ook eerst maar het station van Aken even bekijken. Nou, achter mij ligt het station van Aken Hauptbahnhof. We lopen zo dadelijk even het centrum in.
Nou, en ondertussen even het centrum van Aken verkennen. Ik wilde eigenlijk nog terugkomen op het videokanaal. Ik vertelde het al in het begin van deze video dat ik eind maart, begin april ben begonnen met dit videokanaal over treinen en modeltreinen. Nou, deze hobby die is eigenlijk plots ontstaan. Ik kreeg er in één keer de interesse in en toen ben ik begonnen met modeltreinen. En zo kocht ik een setje, een starterset, en dat ben ik langzaam gaan uitbreiden. Ik ben nu nog steeds bezig aan mijn modelbaan. Die modelbaan, daar ben ik mee gestopt met de zomer. Toen ben ik andere dingen gaan doen en nu breken de koude dagen weer aan. En het is weer tijd om daar verder aan te werken. Niet lang daarna ben ik ook bij een modelspoorvereniging gegaan van de NVBS, gelegen in Den Haag. Nou, daar kom ik met heel veel plezier. Er zijn hele leuke mensen, een hele hechte vereniging waar ik daar kom. Je praat er over koetjes en kalfjes, maar natuurlijk ook de nodige kennis over de modeltreinen. Nou, op mijn videokanaal kunnen jullie daar wekelijks een nieuwe video van zien, waar de leden hun eigen treinen meenemen om daar over de baan te rijden. En met zoveel plezier dat de mensen daar hun treinen over de baan laten gaan, met zoveel plezier maak ik daar heel graag de video's van. We gaan zo weer een stukje verder lopen en daarna ga ik het weer verder hebben over de modeltreinen en de echte treinen. Nou, en naast de modelspoorvereniging is er ook heel veel aandacht op mijn kanaal voor modelspoorbeurzen. Ik probeer zoveel mogelijk modelspoorbeurzen af te gaan en dat worden er in de toekomst meer. En daar is jullie hulp natuurlijk ontzettend belangrijk bij. Want hoe meer leden ik heb, hoe meer ik voor het kanaal kan gaan betekenen. En bij de 1000 abonnees ga ik nog meer modelspoorbeurzen af in Nederland, België en in Duitsland. Nou, en de modelspoorbeurzen, daar kom ik dus ook ontzettend graag en dat is ook een aandachtspuntje op mijn videokanaal. Ik entertain daar graag mijn kijkers mee en de video's worden ook goed bekeken. En zoals ik het al zei, ik wil dus meer aandacht gaan besteden aan de modelspoorbeurzen. Daarvan wil ik nog beter en nog meer verslag gaan doen in Nederland, België en in Duitsland. Nou, en naast mijn eigen modelbaan, de modelspoorvereniging en de modelspoorbeurzen, geef ik ook veel aandacht op mijn kanaal aan modelspoorattracties. Te denken aan Miniworld, Rapland in Italië. Er zijn er nog veel meer. Het modelspoormuseum in Sneek. Op de to-do-list staat nog Miniatuur Wonderland. Nou, en over de modelspoorvideo's binnenkort nog meer, want ook die content gaat veranderd en verbeterd worden. Achter mij zien jullie de Dom liggen. Daar gaan we straks naartoe. We lopen zo weer een stukje verder en dan gaan we over naar de echte treinen.
Watch out for reindeers are falling down. We stay up. En van de modeltreinen kom je dan ook uit bij het echte openbaar vervoer, oftewel de echte treinen. Ook daarvoor is er heel veel aandacht op mijn kanaal. Ik heb in het afgelopen half jaar dus erg lopen zoeken naar hoe ik mijn kanaal vorm moest geven. En zo is er in het afgelopen half jaar toch een hele hoop voorbij gekomen aan verschillende formats van het openbaar vervoer. De hoofdzaak is toch voornamelijk op de treinen komen te liggen. Hugging and kissing, just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. We're chasing snowflakes as they're falling down, and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe, while Santa's busy saying ho ho ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face, and later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day. A Merry Christmas Day. Oh, yeah. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As we walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Yeah. A Merry Christmas Day. Dancing around the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas. Dancing around the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas. Dancing around the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas En van het centrum zijn we dan weer aangekomen op het station van Aken. Nou, en dan komen we ook uit bij de echte treinen. Ik heb zojuist al iets verteld over de modeltreinen, maar er is natuurlijk ook aandacht op mijn kanaal voor de echte treinen. Iets meer dan een half jaar hebben jullie veel voorbij zien komen van terreinen. Van treinreizen tot treinspotten. Voor het komende jaar wil ik mijn kanaal dus een beetje gaan veranderen en via de community post hebben jullie al er iets over kunnen lezen. Mijn kanaal gaat zich dus het komende jaar vooral richten op de reisvlogs van treinleven.
in het afgelopen jaar konden jullie al genieten van mijn reizen in Nederland. En daarmee ben ik begonnen na mijn modelspoor hobby. Toen de treinenhobby zijn intrede deed, ben ik dus ook met de trein gaan reizen. En dat doe ik met heel veel plezier. En daar zijn de Treinleven-series uit voortgekomen. Toen ik de 500 abonnees haalde, ben ik de internationale reizen gaan doen, met name in Duitsland. Nou, bij de 1000 abonnees wil ik de internationale reizen gaan doorzetten, wil ik blijven doen. Dus naast het content van de modeltreinen wil ik ook dus meer gaan doen met mijn vlogs van Treinleven, zowel in Nederland als internationaal. Ik hoop in het komende jaar mijn content veel beter en veel mooier te gaan maken met meer verhaal ertussen. En daarbij heb ik jullie hulp ontzettend hard nodig. Want hoe meer abonnees ik heb, hoe meer ik kan gaan doen. Nou, als ik terugblik naar iets meer dan een half jaar geleden, toen ik met deze hobby begon, met de modeltreinen en het reizen met de echte treinen, is er een hele nieuwe wereld voor me open gegaan. Ik ben ook blij dat ik met dit videokanaal ben begonnen en dat uit zich ook steeds meer in de video's die ik op mijn kanaal toon. Voor mij is het ook belangrijk om er een community omheen te bouwen en daar ben ik de laatste tijd ook mee bezig. En dat is dan de derde pijler van het kanaal waar ik me het komende jaar op ga richten. En dat zijn de livestreams. Dat zijn eigenlijk de 3 pijlers voor het komende jaar waar ik me vooral op ga richten. Dat zijn dus de modeltreinen, de vlogs van Treinleven en de livestreams. Met natuurlijk de snelle shorts erbij. Ik hoop dat ik jullie tijdens mijn wandeling door Aken wat leuke beelden heb kunnen laten zien van Aken zelf. En een beetje mijn verhaal heb kunnen vertellen over hoe het afgelopen half jaar is gegaan en hoe het komende jaar eruit gaat zien. Nou, vanuit Aken pakken we zo dadelijk de trein weer terug richting Mönchengladbach. En daar moeten we weer overstappen op de trein naar Venlo. En van Venlo gaan we dan weer terug naar Dordrecht. Maar goed, dat is weer een stuk later. En wat betreft het reizen vandaag loopt eigenlijk zonder vertragingen. Dus ook dat is weer perfect. Vom Rheinberg Rheinland, Ankunft 14:27 Uhr, hält heute auf. Hast geschafft. Den ganzen Weg. En vanuit Aken zojuist aangekomen op het station van Mönchengladbach. Daar waar ik zei dat alles netjes op tijd ging, stond ik in één keer met een half uur vertraging. Dus ja, het was eigenlijk ook te mooi om waar te zijn om een keer in Duitsland zonder vertraging te reizen. Nou ja, we wachten hier maar op de trein naar Venlo.
Breil und Kaltenkirchen. Wir haben jetzt pünktlich Mönchengladbach Hauptbahnhof verlassen. Der nächste Halt in Kürze Viersen. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Good evening, ladies and gentlemen. Also via Viersen, Lücken, Bosheim, Breil and Kaltenkirchen. Our next stop in the Firma sowie Fahrplanaufhänger am Bahnsteig. En vanuit Mönchengladbach weer aangekomen op het station van Venlo. Ik heb Aken niet verlaten zonder de bekende... Nou, hier is het nog een klein half uurtje wachten op de trein naar Eindhoven of naar 's-Hertogenbosch. Kijken waar ik uitstap. En dan pakken we de trein weer richting Dordrecht. En dan zit deze reis er weer op voor vandaag. Vanuit Venlo de trein gepakt naar Eindhoven. Daar zijn we overgestapt op de trein naar Breda. In Breda wachten we nog even en daar hebben we de sprinter naar Dordrecht Zuid. Heb ik jullie wat leuke dingen kunnen laten zien van het station en het centrum, hoop ik. Daarbij wat beelden van de kleine kerstmarkt rondom de Dom. Ik vond het ontzettend gezellig, ontzettend leuk. Ik had eigenlijk nog iets over de stad zelf willen vertellen. In plaats daarvan heb ik het eigenlijk een beetje gehad over mijn videokanaal. Hoe het een beetje begonnen is en hoe het komend jaar eruit gaat zien. En ik zie dat mijn trein eraan komt, dus ik ga dat laatste stukje nog met de trein naar Dordrecht Zuid. The mistletoe, while Santa's busy saying ho ho ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face, and later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before, as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day.
dan van Breda aangekomen op het station van Dordrecht-Zuid. En hiermee zit onze reiziger naar Aken zit erop. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Geef het een duimpje omhoog. En ben je nog niet geabonneerd op het kanaal? Klik dan op die abonneerknop. Ik wil je bedanken voor het kijken naar deze vlog en hopelijk snel tot de volgende.